Als ik huppel naar de ring, handen moeten voor het gezicht op de vijand. Oh, in Evert! Salut. Dat was de laatste keer. Evert spreekt af met de bekende Jean Carbonet. En die doet niet eens de moeite om ons dat te vertellen. Oh. Maar die is ook goed gezien. Ik werk momenteel aan een project met een aantal jonge, veelbelovende artiesten. Er is iets gebeurd in dat kantoor waar wij het fijn niet meer. Wat maakte jij nu druk over? Ik vind nog altijd dat je een afspraakje met je jongen moet maken. Ik zou u daarbij willen. Nee. Op een openbare plek dan. Kijk, Jean Carbonet is hier voor Evert en niet voor ons. Aanvaard dat is gewoon. Ja. Dank je. Bij de grote eik. Daar heb je afgesproken. Nele. Voor een leven vol liefde, voor een leven vol vriendschap, voor een leven vol leven, wil ik mijn leven geven. Voor een leven vol vrijheid, voor een leven vol vreugde, voor een leven van geven, wil ik het leven leven. Voor een leven vol liefde, voor een leven vol vriendschap, voor een leven vol leven. Nele, ja, ik heb hier eigenlijk een... Afspraakje? Ja. Ik ook. Nou, hier? Ja, bij het bankje, bij de... Bij de boom? Ja. Dat is ook toeval. Zo'n toeval kan geen toeval zijn. Wacht hier. Nele, weet je... Wacht hier! Hij heeft mij gevraagd voor een soort workshop met allemaal andere jonge muzikanten. En dan zouden we samen een cd maken. Maar Evert, dat is fantastisch. Ik ben zo blij voor u. Ja, ik ben ook wel blij, maar... Maar wat? Ja, ik weet niet of ik het moet doen. Je weet niet of de... Evert, we hebben het hier wel over Jean Carbonet, hè? Ja, dat weet ik wel. Als je de lotto wint, gaat je dat geld toch ook ophalen? Evert, dat is een megakans. Yo, ik ben bang dat David en ik... Dat ze mij dat kwalijk zouden nemen. Ja. Waar ja? Ja, misschien wel, ja. En dan? Oh, en dan? Ja, als die u dat niet gunnen, dan... Maar, dat zijn mijn vrienden. Als dat uw vrienden zijn, dan... Ik kan mijn vrienden toch niet in de steek laten? Emma. Dat is Nick. Ja. Dus ik heb een date met Nick. Eigenlijk wel. Tof, hè? Nee, dat is helemaal niet tof. Gaat dat moeten zeggen? Ik sta er met mijn mond vol tanden. Ja, maar ik was bang dat jij dan geen afspraakje had durven maken. Je had dat moeten zeggen. Ik ga eraf gelijk een gieter. Mon, nee. Je denkt misschien maar... En trouwens, waarom heeft Nick mij dan niet zelf gevraagd? Nele. Emma. Hey, Nick. Dus voor David en Nick zou jij zo'n fantastische kans laten liggen. Dat is toch stom. Je weet niet eens hoe ze gaan reageren. Misschien valt het allemaal nog wel mee. Denk je? Jo, we kunnen repeteren, hè. Hey, David. Evert, kom je repeteren? Ja, ik kom eraan. Ziet je het nu wel? Ja, maar Evert, nee. Ik bel aan Jean. Ik heb daar geen zin in, ik doe het niet. Wat voor David? Ja, hij is kwaad. Misschien is hij gewoon jaloers. Maar ik wil niet Praat dat... Praat er gewoon mee. Oh, wat heeft dat nu voor zin? Dan weet je tenminste waar het op staat. Moet ik met hem gaan praten? Om wat te bereiken. Dit is gewoon absurd, Evert. Je laat een geweldige kans liggen en waarvoor? Oké, ik zal met je praten. Dus, jij vertelt mij dat er een jongen is die mij wel tof vindt. Je probeert mij te overtuigen om er een afspraakje mee te maken. Ik hap toe. En je regelt een date met die mysterieuze man. En ondertussen heb ik een date met Nick. En al die tijd heb ik... Oh! Ja, en Nick, jullie hebben dit gewoon samen geregeld. Oh, samen, niks samen. Ik wist van niks. En daarbij, denk je nu echt dat ik op die manier een afspraak met je zou regelen? Zet dat maar uit je hoofd. En daarbij, daar staat de schuldige, Emma. Allee, dat had nu toch gekund? Maar dat had jullie... helemaal niet gekund, Emma. Denk je nu echt dat ik mij daarmee ga bezighouden? Ik heb wel betere dingen te doen dan helemaal naar hier te komen voor een afspraak met Neil, hè. Niet. Laat het zo. Met meisjes is het ook altijd dezelfde zever, hè?
En? Wie is met de groep? Goed. Goed. Ah, kan niet anders, hè. Goeie muzikanten, goede zanger. Nee, met de groep gaat goed. En wij met nummer? Box? Ook? Zo'n schoon nummer, hè. Dat heb jij geschreven, bedankt. Nee, dat heb ik niet geschreven. Ik heb wat geholpen. Nee, met de groep gaat goed. Allee, ja, we hebben natuurlijk geen platencontract, maar... Bon. Ja, als je wilt dat ik iets doe, ik kan helpen. Nee, bedankt. Ja, nee, maar ik doe dat graag. Ik kan jullie bijvoorbeeld voorstellen aan Jean Carbonet. Ja? Nee, bespaart u de moeite. Het is toch geen moeite? Ik wil dat graag doen voor jullie. Evert, wij zijn drie grote jongens. Wij kunnen onze eigen problemen wel oplossen, hoor. Dat weet ik wel, maar... Ik zou me gewoon beter voelen als je van ons vanaf vaart. Hey, want geef toe, ondertussen zijn we wel een blok aan uw been. Jullie zijn helemaal geen blok aan mijn been. Evert, jij hebt ons in de steek gelaten. Dus kom nu niet af met uw hulp, oké? Okay? In de steek gelaten? Dat is helemaal niet waar. Evert, man. En? Terug, dikke vriend. Nick wist van niks. En die jongen die mij zo tof vond, dat was ook allemaal niet waar. En Toosje Lucifers? Ja, dat had ik van David gekregen. Ik dacht dat u dat geluk zou brengen. Dat is dan verkeerd gedacht. Ik ben niet echt gelukkig. Ik bedoelde het goed. Ik wou u gewoon helpen. Wel, het is niet echt gelukt, Emma. Oké, ik begrijp hoe dat je voelt. Nee, dat begrijpt jij niet. Maar jawel, jij bent kwaad. Ik ben zelfs niet kwaad, ik ben gewoon teleurgesteld. Ik voel me echt vernederd. Nele, ik wou je gewoon aan een lief helpen en daar... Een lief helpen? Heb ik een lief? Nee. Het enige wat ik heb, hè, is een rotgevoel. Bedankt, Emma. Maar Evert bedoelt dat toch helemaal niet slecht? Nee, dat zal dan wel, hè. We hebben hem trouwens helemaal niks te verwijten, hè. Wij wouden dat nummer niet spelen, dus als hij dat zelf wil doen, is dat zijn volste recht. Mm-hmm. Als hij er dan succes mee heeft, dan moeten wij hem dat gunnen. Ja. Och, David, je bent onredelijk. Jo, ga dan anders samen spelen met Evert. Hey, die is wel redelijk en het is daar precies plezanter. Dat is zo'n flauwekul, hè, David. Ah, zo lijkt het mij nogthans niet. Jij zegt gewoon jaloers, gij. Jaloers? Je zei jaloers op Evert en zijn succes. Jo, ik ben niet jaloers. Oh, nee? Scheelt er dan wel? Oh, niets. Je voelt u in de steek gelaten. Maar dat is ook logisch. Na al die jaren samenspelen met Evert... Laat hij ons nu in de steek. Ja, maar... De vriendschap blijft toch? David, luister. Evert, zwijg. Gast, kunnen jullie... Jo, jij moet ook zwijgen. We kunnen daar toch over Gast, praten? Gast, zwijg nu. Evert... Sorry. Huh? Wat? Ja, het spijt me. Ik was jaloers en ik voelde mij in de steek gelaten. David... Ik weet niet meer. Ja, kijk, we hebben zo lang samen gespeeld en nu opeens... Niet meer, dat weet ik. Maar we kunnen... Maar jij moet doen wat dat jij moet doen. Ja, Evert, ik had het er alleen moeilijk mee. En nu? Nu... Nu niet meer. Evert, ik vind het fantastisch dat jij succes hebt. Echt waar. Merci. Ja, sorry, hè. Zeg, je moet toch geen sorry zeggen... Ik ben al lang blij dat we terug maten zijn, of wat? Maar ja, maar ik ben echt blij dat jullie het bijgelegd hebben. Zeg maar, zouden jullie het oké vinden mocht ik een workshop volgen bij Jean Carbonet? Ik ben tenslotte maar een paar maanden weg. Weg? Uit Spring? Ja, toch voor een tijdje. Hier zijt je. Ik heb je overal gezocht. Ik bedoelde het echt goed, Nele. Ik wist ook niet dat het zo fout ging aflopen. Als ik dat had geweten... Ik wil het goed maken met u. Ik ben gewoon verschrikkelijk. Oké, dat Nick mij niet zou willen, dat wist ik ook wel.
Maar wat hij mij zo verschrikkelijk zou vinden. Nick vindt u helemaal niet verschrikkelijk. Dat heb ik gezien. Zo bedoelde hij het niet. Hij was gewoon heel kwaad op mij. Hij vindt mij gewoon een stomme trien. Dat is niet waar, Nele. Dat mocht je niet zeggen. Ik ben ook gewoon een stomme trien. Maar jij bent helemaal niet stom. Emma? Ja? Laat je mij even alleen willen laten? Oké, ik zal u laten. We zullen straks nog even praten. Nee, maar. Ik wil je nooit meer zien. Evert, dan gaan wij u niet meer zien. Voor een paar maanden, ja. Ik wist niet dat je daarvoor weg moest uitspringen. Ja, het is echt de bedoeling om een paar maanden de studio in te trekken met Jean Carbonnet. Ik en een paar andere muzikanten. We gaan een cd opnemen. Ja, ik dacht dat jullie dat wel goed zouden vinden. Maar ja, onze vriendschap is mij veel meer waard. Als jullie willen dat ik hier blijf, dan blijf ik. Evert, zei jij zot? Je moet dat doen. Dat is gewoon fantastisch. We zouden niet eens willen dat je blijft. Meen jullie dat, gasten? En als je niet zelf gaat, dan sleuren wij gewoon die studio in. Jongen, jij gaat dat super doen. Ja, ik ga in ieder geval mijn beste beentje voorzetten. Je moet mij wel één ding beloven. Ja? Dat je geen dikke nek krijgt, hè. Ik zal mijn best doen. En, Evert? Ja? Zie dat je terugkomt, hè, na die paar maanden. Beloofd.